Beste mensen, van harte welkom bij deze uitzending. Fijn dat u hierop hebt afgestemd. We willen vandaag luisteren naar het evangelie van de 17e zondag door het kerkelijke jaar. De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Jezus Christus, volgens Matthäus. Lof zij u, Christus. In die tijd zei Jezus tot de menigte: het rijk der hemelen gelijkt op een schat verborgen in een akker. Toen iemand hem vond, verborg hij hem weer. En in zijn blijdschap ging hij alles te gelde maken wat hij bezat en hij kocht die akker. Ook gelijkt het rijk der hemelen op een koopman, op zoek naar mooie parels. Toen hij een parel van grote waarde had gevonden, ging hij alles verkopen wat hij bezat en hij kocht haar. Ook gelijkt het rijk der hemelen op een sleepnet dat in zee geworpen vissen van allerlei soorten bijeenbracht. Toen het vol was, trok men het op het strand. Men zette zich neer om de goede vissen uit te zoeken en in manden te doen. De slechte echter werden weggeworpen. Zo zal het ook gaan op het einde van de wereld. De engelen zullen uittrekken om de slechte tussen de rechtvaardigen uit te zoeken en in de vuuroven te werpen. Daar zal geween zijn en tandengeknarst. Heb jij dit alles begrepen? Zij antwoordden hem: ja. Hij zei hun: daarom is iedere schriftgeleerde die onderwezen is in het rijk der hemelen gelijk aan een huisvader die uit zijn schat nieuw en oud tevoorschijn haalt. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Beste mensen, lang geleden kwam ik bij gelegenheid van onze huwelijksvoorbereiding, een hele tijd geleden, in contact met een parochiepriester. Aanvankelijk was dit een alledaags contact. Ik kan me van hetgeen er verteld werd niet zoveel meer herinneren. Al snel werd ik door deze priester gevraagd of ik een bepaalde taak voor de parochie wilde invullen. In de daarop volgende verdere contacten of korte uitstapjes voerden wij regelmatig gesprekjes met elkaar. Tijdens deze momenten ontmoette ik in het gelaat van deze wat oudere priester een geheim licht, dat met de woorden geëngageerdheid, vreugde, wijsheid en enthousiasme toch nog onvoldoende beschreven is. Die oplichtende uitstraling, die zo af en toe duidelijk zichtbaar werd, trok en fascineerde mij. Ik zag iets, maar completer is het om te zeggen dat ik iets ervoer dat bij een persoon verblijft en dat hem of haar als het ware overstijgt en op momenten, zoals gezegd, uitstraling geeft. Deze geheime, ik zal het maar noemen, aanwezigheid bij een persoon deed mij ontdekken wat werkelijk waarde heeft en werkelijk vervullen kan. In mijn ogen is het zulk een ontdekking waar het evangelie van vandaag op doelt. Daar wordt gesproken over een parel van grote waarde die gevonden werd en waarvoor iemand alles over had om deze in het bezit te krijgen. Ik meen dat die parel, naar mijn ervaring, de inhoud van ons geloof is. Velen zullen bij deze gedachte hun wenkbrauwen fronsen. Menigeen weet geen raad meer met het geloof. Men ziet misschien wel dat het een kleiner wordende groep in beweging zet, dat het impact heeft op het leven van sommige mensen en dat het deze mensen voldoening kan schenken. Maar, zullen ze zeggen, dat gebeurt net zo goed door allerlei andere zaken. Toch is er een wezenlijk verschil tussen het geloof
en al dat andere waar mensen zeggen hun voldoening uit te halen. Geloof gaat over diepgang. En vooral, zo meen ik, ook over schoonheid. Het is niet in eerste instantie een schoonheid die van buitenaf naar binnen dringt, zoals een mooi adembenemend panorama. Het is een schoonheid die andersom werkt. Ze komt van binnenuit en straalt van daaruit naar buiten. Beide schoonheidsvormen zijn interessant, maar alleen in de schoonheid die van binnenuit komt, kan de diepste zin van een mensenleven gevonden worden. De ene schoonheid is eerder te benoemen onder de categorie amusement of ontspanning, en de andere schoonheid, die van binnenuit, vooral als zingevend. Helaas wordt naar mijn ervaring erg vaak het ene met het andere vergeleken, wat echt appels met peren vergelijken is. Men kan bijvoorbeeld nooit het uiterlijk van een Eucharistieviering vergelijken met of beoordelen zoals een voorstelling. Beide zijn van een totaal andere orde en hebben een totaal ander doel. Die schone, waardevolle parel, die zin aan alles geeft, wordt in het evangelie van vandaag eerst gevonden en daarna zelfs, u hoorde het goed, koste wat het kost, gekocht. Er is maar één waarde sterk verbonden met ons geloof, die schoon genoeg is om koste wat het kost te kopen. En die waarde is zelfgave. Dat is de meest mooie, kostbare parel die er ook maar te ontdekken en te beleven is in onze wereld. Maar iets koste wat het kost, dus ten koste van alles kopen, moet ook weer zelfgave genoemd worden. Zelfgave van binnenuit ontdekken is prachtig, zelfs onweerstaanbaar. Je kan er niet genoeg van krijgen. Je wil daar steeds meer en aanhoudend van ontvangen. Dat ontvangen kan alleen door te antwoorden, of noem het betalen met zelfgave. En als zelfgave beantwoord wordt en oproept tot zelfgave, dan wordt het hemels, met alle schittering die erbij hoort. De kerk is voor menigeen de akker, waarin de zelfgave in eigen persoon, Jezus Christus, verblijft. De kerk is geen bewaker van een leeglopende traditie. De indrukwekkende kathedralen en basilieken zijn ook geen toeristische attracties. Het zijn echte schatkamers. De innerlijke pracht en aanwezigheid is werkelijk vele malen groter dan dat de kerkgebouwen dit zouden kunnen uitdrukken. Er verblijft een onpeilbare rijkdom, vergelijkbaar met die kostbare parel. Die rijkdom baant zich een weg via mensen. Kerkelijke bedienaren zijn dat, zoals u weet, ook. De parochiepriester zaliger gedachtenis, die ik lang geleden leerde kennen, zei wel eens: de kerk bestaat tegelijkertijd dankzij haar bedienaren, maar ook moet men zeggen dat de kerk nog steeds bestaat ondanks haar bedienaren. Soms moet je in je oordeel en in je zoektocht eerst het slechte onderscheiden van het goede en je vervolgens door het goede laten leiden. Onze aarde is geen hemel, maar die is er wel in aanwezig. Vind telkens het hemelse als een verborgen parel op aarde. Geniet daarvan en deel reeds nu in wat hemelse vreugde is. Amen. Ik dank u voor het luisteren en ik wens u nog een fijne dag.